Waren ons schoon eigen hand, nachtegaaltjes in. Over onze korenveld, lieden zeeuweriks klinkt. Veel veren in de lucht op het BCL-treffen afgelopen zondag bij de Keienschieters in Geisteren. Een feest voor alle aangesloten verenigingen bij de Bond Carnavalsverenigingen Limburg. Het BCL-treffen is het feest van alle aangesloten verenigingen waarbij we samenkomen en waarbij we samen vieren dat het seizoen voor de deur staat, dat 5e seizoen, voordat we daar in dat ventperiode even wat rust nemen en dan met volle kracht weer vooruit gaan. Het BCL telt op dit moment 165 verenigingen en dat is niet alleen in Limburg, maar we hebben verenigingen in Belgisch Limburg inmiddels. We hebben verenigingen uit Groningen die ieder jaar aanwezig is. We hebben er een op Curaçao en zelfs in Australië. Het is dus echt internationaal geworden. Wij zijn heel internationaal, we zijn heel inclusief. En je hoeft niet Limburger van geboorte te zijn, maar je mag bij ons Limburger uit begeerte zijn om je aan te sluiten. Het mooiste feest van het Huilerland wordt ook vierd op het Hoge Laan. Van een bos tot op de bus en het Bregersriek vullen wij ons al 66 jaar dus. Alla! Een van die Limburgers uit begeerte is gouverneur Roemer. Wat vindt u van zo'n bijeenkomst? Ja, dat is fantastisch. Er zitten er heel veel verenigingen erop te wachten. Het gevoel dat het seizoen nou echt begonnen is. En hoe mooi dat het ook bij mij een keer in de regio is natuurlijk. Van Gennep naar Geisteren is het niet zo ver weg. Dus dat is fantastisch. Heel mooi om iedereen hier weer met blije gezichten te zien. En het feest van vastenavond, die verbroedering, om dat hier weer te zien. En die verbroedering kon tot stand komen door verbroedering in het dorp. Want de organisatie was in handen van vorst Stan en zijn keienschieters. En een dorp van rond de 400 inwoners, dan zijn er heel veel mensen betrokken bij de organisatie, denk ik. Ja, we zijn toen een commissie gaan oprichten en er zijn ongeveer 25 man die daar in de commissie hebben plaatsgenomen. Hebben we nu thuis we gaan organiseren en uiteindelijk hebben we 120 vrijwilligers uit het eigen dorp vandaag hier te komen helpen. Wanneer kregen jullie te horen dat jullie de BCL-treffen mochten organiseren? Dat hebben we in begin dit voorjaar, in maart, april is dat geweest. Toen hebben we met de BCL om toffen gezeten en toen hebben we het doorgekregen van ja, jullie mogen dit jaar BCL-treffen organiseren. En toen moesten we aan de slag. Hoe hebben jullie dat opgepakt? Ja, inderdaad. Het eerste belangrijke wat we moesten regelen was natuurlijk de locatie. En we hebben hier bij het loonbedrijf gevraagd of we hier terecht kosten voor 2 weekenden een feest te gaan halen. En dat was met een akkoord eigenlijk. Dus toen was het begin gemaakt om het feest te gaan organiseren. De Polonaise slinger, de bierpomp gedaan. Hey Spurrimukken, wij komen eraan! Vastelavond vieren met een rooie, dan wordt het een mooie. Wat hebben jullie nog meer als functie als BCL zijn gedurende het carnavalseizoen? Nou, in dit 5e seizoen hebben we heel veel functies en heel veel dingen die we doen. We hebben bijvoorbeeld hierna de uitreikingen van de onderscheiding aan de ereleden en aan de bijzondere leden van de verenigingen. De huldigingen van de verenigingen op hun bestaansverjaardag. 1 keer 11, 2 keer 11 en zo verder. Dat doen we. Maar we zijn ook aanwezig bij heel veel andere officiële gelegenheden waarbij we als BCL een rol hebben. Zoals ook het knoevelement bijvoorbeeld op het provinciehuis, bij het vastelavondsliedjesconcours en een heel aantal andere evenementen. Gaat u zelf ook nog vastenavond vieren? Jazeker. Ja, dat doe ik al van kinds af aan. Dus ik slaag een jaar over en ook nou niet.